is interessant. Althans, wat zou hier achter deze deur hebben plaatsgevonden? Volgens mij iets vrolijks, iets leuks. Goedemorgen. Tenminste. Goedendag. Dag mevrouw. Dag. Bas van der Zwaan, L1, programma Om en Weg. Ja. Kent u het? Yes, af en toe. Af en toe? Ja. Ah, Ja. we reden hier langs. En te zo gedaan. Ja, en toen dachten we van, nou als je het programma kent, dan werd je dat weer nogal nieuwsgierig aangelakt zien. Dat klopt, ja. En toen dachten we van, wat zal door nou het verhaal achter zien? Nou, moment. Ja, Moment. we wachten even. Ja. Lois, kom eens even. Nee, kom eens even aan de deur. Kom eens even. Huurde ik dit goed? Lois? Lois. Lois? Dit is Lois. Dit is onze liefste oudste kleinkind. Daarmee doen we de andere kleinkinderen geen probleem maken we daarmee. Zij is ons liefste oudste. Dan hebben we ook nog een liefste middelste. Maar dit is onze liefste oudste. Hallo. Hi. Lois. Hallo. Ja. Zal ik even iets vertellen van Lois? Ja, oma. Lood gewoon. Ja. Ze is weer terug van weg geweest. Ze is ruim 5 maanden weg geweest. Op vakantie en vrijwilligerswerk in de Filipijnen. En nu is ze terug bij opa en oma en ze is ons van alles aan het vertellen over haar leven daar. Dus dat is zeer interessant. En daarvoor heb ik dat opgehangen, want ze is vanmorgen op bezoek gekomen. Dit is onze liefste oudste. Hoe lang ben je al terug, Lois? 3 dagen. 3 dagen ben je nu terug. En hoe bij opa en oma is toch geweldig, hè? Wat, Lois, beschrijft die band dus met opa en oma? Beschrijft dat dus? Ja, ik kom heel graag hierheen. Naar opa en oma. Ik zie ze niet heel vaak, omdat ik ook niet hier in de buurt woon normaal. Dus dan is het altijd leuk om ze te zien en te vertellen wat ik doe. En, ja. Waar woon je normaal dan? Nijmegen. In Nijmegen. Studeren. Ja. Maar oorspronkelijk kom je wel hier Ja, uit de buurt wel. Oké. Wat heb je, ik ben zo benieuwd naar wat je in de Filipijnen gedaan hebt als vrijwilligster dan. Ja, Blijven jullie buiten? Mogen we binnenkomen? Ja, jullie mogen zeker Oh, binnenkomen. oma. Lekker warm. Ja. Je deelt wel een smaak voor een leuk schoeisel. Ja, oh zo, ja. Dat zien we hier. Is dit opa? Hoi, Bas van der Zwaan. Hallo. Hallo. Oh, hier is het lekker warm. Maar vertel, maak je verhaal even af. In de Filipijnen. Ja, in de Filipijnen vrijwilligerswerk gedaan op een middelbare school. En daar vooral te leren van het educatieve systeem daar. En om daar wat projectjes met de kinderen te doen. Om ze wat vertrouwder te maken met bijvoorbeeld Engels of andere dingen, muziek. Ja, dat hebben we gedaan. Ben je muzikaal onderlegd dan? Ik heb wat met ze gezongen, maar ik was met een ander meisje en zij had wel wat meer ervaring met muziek. Ik was voornamelijk om het Engels wat op te krikken. Zeg Maar studeer je nog? Ik ben klaar nu. Ik heb mijn bachelor medische biologie afgemaakt in Nijmegen en nu had ik even niks te doen, dus toen ben ik 5 maanden gaan reizen en vrijwilligerswerk gaan doen. Medische biologie? Ja. Vertel. Willen jullie niet even gaan zitten? Wil je niet even gaan zitten? Ja, Lois, zet het neer. Willen jullie ook koffie? Maar blijft u er even bij, oma? Nou, niet Blijf er even. Ja, of het uitgezonden wordt, dat zien we straks wel weer. Maar ik ben serieus, ik ben oprecht benieuwd naar het verhaal. Medische biologie, wat ga je daarmee doen? Of wat kun je daarmee doen? Het grootste gedeelte is eigenlijk onderzoek, research, laboratorium of iets in die richting. Waarom het medische biologie is, omdat biologie is natuurlijk heel breed en ik heb me dan gericht op alleen de medische vakken, dus mensgerelateerd en dat soort dingen. Maar medisch biologen die gaan toch niet, waar nu heel veel ophef over is, mensen blootstellen aan uitlaatgassen en zo voor grote autobedrijven. Dat doet een medisch bioloog niet. Nee, volgens mij, het kan wel als jij werkt voor een autobedrijf als researcher, maar dat is niet iets waarin ik heel erg geïnteresseerd ben. Wat zou je graag willen doen met jouw opleiding? Een beetje wat ook bij jouw persoon past en bij jouw karakter past. Moet ik heel eerlijk zeggen dat ik daar geen antwoord op heb. Dat weet ik niet. Maar als jij net terug bent uit de Filipijnen, waar je
goede dingen, ook vanuit je hart met kindjes gedaan hebben, die het hoogstwaarschijnlijk minder hebben dan wij. Zou je dan je ook kunnen voorstellen dat je jouw studie gebruikt om iets goed te doen? Goeds te doen voor de maatschappij? Ja, dat zou heel fijn zijn. Alleen weet ik niet precies hoe ik dat kan inrichten in wat ik geleerd heb in mijn vakgebied. Okay. Vast mogelijk, maar ja, zoals ik al gezegd, ik ben net 3 dagen terug. Ik heb mijn familie een beetje afgegaan en zei, hoi, ik ben er weer. Dus ja. Hoe oud ben je, als ik vraag hoor? 22. 22. Oma, Ja. wat was dat voor een... hoe was die toen ze klein was? Wat was het voor een kind? Ze was sowieso 2 dagen in de week hier, omdat mama en papa werkten. Was altijd poepgezellig. En Lois was, oma dit, oma dat, oma zullen we dit, zullen we dat. En ik deed alles mee. Het was gezellig en fijn en warm. En dat is het nou nog. Nou weet ik van mijn oma vroeger, Ja. dat als ik bij mijn oma ging logeren, Ja. die had altijd, oma koos lekker koken, maar ik had een lievelingsgerecht bij oma. Wat is een lievelingsgerecht bij oma? Wat kan oma lekker... Volgens mij had ik geen lievelingsgerecht. Nee. Ik weet alleen nog dat ik altijd, als ik heel was, uit een bekertje wilde drinken. En dat was zeg maar gewoon zo'n babybekertje. Maar daar heb ik echt totdat ik 10 of zo Dat was bestaat gewoon nog. uitgedronken. Dus als ze hier bij oma was, dan moest altijd door dat bekertje gedronken Ja, worden. altijd. Dit is het. Ja. Nou ja, Dit zeg. is het. Zal ik wat verklappen? Nou, Het was niet zo heel erg lang geleden. Toen zei ik, Lois, wil je wat drinken? Ja, graag uit het bekertje. Dan ging daar dat drinken in. Weet je wat ze nou? Ja. ja, maar dat is toch leuk? Dat, Ja. dat, de dat soort kleinkinderen- dingetjes van vroeger nog. Ja, en de kleinkinderen die nou komen, die allemaal jonger zijn, die drinken daar ook uit. Dan zeg ik altijd, dit is het Lois bekertje. Dus we houden het in ere. We houden het in ere. Ja. Maar je bent dus... was het moeilijk voor jou om 5 maanden... Nee. Helemaal niet? Nee, helemaal niet. Nee, ik heb de eerste maand dat ik wegging gewoon gereisd voor mezelf. Toen naar de Filipijnen vrijwilligerswerk gedaan. Toen weer een maand gereisd, gewoon voor mezelf. En ja, het was... Ja, als dat gekund, dan had ik nog wat maanden eraan geplakt. Maar... Samen met een vriendin was je op pad? Nee, met iemand anders van de organisatie. Een meisje dat ik hier heb leren kennen van onze organisatie uit om samen vrijwilligerswerk te doen. En het reizen heb ik zelf gedaan. Heb je je nooit onveilig gevoeld? Nee, Niet? nee, helemaal niet. Dapper hoor. Ja, Is dat wel een beetje ook wie ze in elkaar stikt? Dat het een Ik was dappere verbaasd. dame is? Ik was Ja? verbaasd. Toen ze haar bachelor heeft gehaald, vlak voordat ze haar bachelor haalde vorig jaar, toen zeg ik van, ga je dan daarna door voor je master? Nee, ik ga reizen. Ik denk, ja, het zal wel. Ik ga reizen. En dat heeft ze waargemaakt. En wij zitten dan hier en appcontact, heel fijn, appcontact. Maar ik ben af en toe wel bang geweest. Van, zeker de laatste maand, dat ze alleen door Vietnam ging reizen. Alleen. Ik dacht, goh, moet dat gaan? Was ik wel een beetje bangig. En daarom ben ik heel blij dat ze terug is. Heel blij dat ze gezond en wel weer hier is. Lois, wat heeft dat met jou als mens gedaan, die reis? Ja, op een heleboel gebieden heeft het me wel heel erg ontwikkeld. Het heeft me heel veel over mezelf geleerd. Ook veel dingen die ik al wist, die gewoon bevestigd worden. Noem er eens een. Dat ik het lastig vond heel lastig vind om keuzes te maken. En van de ene kant probeer ik wel nu beter daarin te worden om het beter te doen. En van de andere kant blijft het een struikelblok waar ik steeds tegenaan blijf komen. Dus zeg maar zo'n beetje diepere innerlijke dingen waar je gewoon wel achter komt. Ja, en gewoon over het algemeen wat je eigenlijk wel weet, maar wat je dan toch zo van zwart op wit ziet, hoe goed je het hebt. Ja, op alle vlakken. Mag ik zeggen dat ik dat wel heel dapper vind? Dat je die uitdaging met jezelf aangaat. Dat je dat wel bewust opzoekt. Want er zijn ook heel veel mensen die gaan hun... ik wil niet zeggen zwakke plekken. Maar dingen waarvan ze weten van... dat is niet mijn sterkste vlak. Dat je daar juist met een grote boog omheen gaat. En jij zoekt dat juist op. Ja. Ja. Omdat je een rijker mens wil worden? Of omdat je daaraan wil werken? Ja, aan jezelf wil werken? Ja, lijkt me dat iedereen aan zichzelf wil werken om in ieder geval
bepaalde vlakken beter, of nou beter wil ik niet zeggen, maar in ieder geval progressie te hebben in je ontwikkeling. En of je dat nou een betere mens maakt, wil ik niet direct zeggen, maar zonder vooruitgang sta je stil, toch? Absoluut. Is die altijd al zo wies geweest? Was altijd wel een wijs meisje die de kat uit de boom kijkt. En daarom vind ik het ook net wat jij zelf zei. Ik vind het zo dapper om op die manier dan je beter te leren kennen. Ze blijft ons wel verbazen. En we zijn heel trots op haar. Leuk om te horen, toch? Ja, zeker. En dus met Lois altijd gezellig. Altijd heel fijn als Lois kwam. Ik heb ook een speciaal gevoel voor Lois. Daarom is het ook de liefste oudste. De liefste oudste. Ja, echt. We snappen het nu helemaal. Maar hoe leuk was het? Want dat had oma als verrassing gedaan natuurlijk, hier op de voordeur. Je kwam hier de straat in en dan zie je dat. En wat was dan je eerste gedachte? Ik zag haar lachen. Ja, ik kwam met mijn vader. Mijn vader had me afgezet en hij zei... Oh, ik wist helemaal niet dat opa en oma carnaval vierden. Want hij dacht dat gewoon iets met Allah of zo erop was. Toen zei ik, nee, dus voor mij staat hoera, liefste oudste. En zegt hij, wie is dat dan? Ik zeg, ja, dat ben ik. Oh. Ja, dat is iets tussen ons. Ja. Af en toe een appje sturen, hallo liefste oudste. En dan dat is iets tussen ons toch eigenlijk, hè? Liefste oudste. En jouw vader wist dat eigenlijk niet eens? Dat liefste oudste niet, geloof ik, hè? Nee. Maar dat is dus echt iets tussen oma zij weet het precies wat dat en is. Lois. Want ik had haar in Keulen willen afhalen Ze kwam in Keulen aan op het vliegveld. Dat wist ik dan. En dan meteen zoiets spontaans. Dan ga ik met een spandoek naartoe. En dan tempert dat een beetje. Dan denk ik, parkeerhuizen, blablabla, allemaal moeilijk. En dan denk ik, kan ik het toch niet laten? Dus gistermiddag boven zitten knutselen. Ik denk, niet in Keulen met het spandoek. Dan maar hier eentje aan de voordeur. Zo is dat dan gegaan. Is dat, tot slot, is dat een typische oma dingetje? Ja, dat ze dat soort dingetjes doet, ja? Ik ging altijd, als ik hier was, gingen we altijd iets knutselen of iets maken of verkleden of wat dan ook. Ja, dat is altijd een beetje druk, gek doen. Ja. Dat is altijd wel een ding. Ook al kennen we elkaar pas 12 minuten, want onze tijd zit er nu op. Ik snap het. Ik snap het. Ja. Ik hou heel veel van Lois. Ja. En volgens mij omgekeerd ook. Ja. Ja.